Pukkelpop zit er jammer genoeg weer op. Het waren 4 leuke dagen en we hadden enkele vragen voor de artiesten. Ik ben hier bij de enige echte Jess Glynn. So nice to meet you. Hey. How are you doing? I'm good, how are you? I'm good, thank you so much. How much are you looking forward to play on Pukkelpop? I'm really looking forward to it. I played here like 2 years ago and I had one of the greatest nights. So I'm really looking forward to it. It's my first time here. Seems really cool. Had a really nice massage. At Pukkelpop there's an amazing physiotherapist out there. Don't know what his name is. And he got me all softened up, ready to put out the drops on my tunes. I've never been to Pukkelpop before. First time, my virginity will be taken tonight. Can't wait. Geweldig. Genoten. Was vol. Mensen hebben gedanst. Mensen hebben gedaan wat ik van ze verwachtte. Ik ben prachtig. What is like needed to be successful on a festival? I think the thing that makes festivals so great is that, you know, the energy of the crowd and the setting. I think, you know, it's always so amazing to be in the middle of nowhere and just have loads of people drinking and having fun and just like letting loose to some music, you know? I think that's just like the most amazing thing. De sfeer, het is gezellig, de loges zijn gezellig en iedereen is zo bij elkaar. Sorry. When they get the rider right, so fortunately, my friend here managed to get the Honey JD that she likes so much, and I managed to get 2 fine bottles of red wine, which I've already had a couple of sips of. Er is een goed festival als ik lekker rond kan lopen zonder dat ik te veel foto's hoef te maken. Niet te dronken zijn. Ik vind dat je zo'n soort van limiet moet hebben, dat je het nog steeds kunt amuseren. Voor de mensen die het nodig hebben, een beetje wiet of zo. Ik ben gestopt voor een jaar, maar ik amuseerde me wel altijd als ik een klein beetje high was, sowieso. I love the energy. You know what I mean? I want people to leave my show exhausted. When I get on stage, I want them into it and jumping, man. You know what I mean? It's the best thing in the world. Like, when you're having a good time and they're having a good time, it's the best thing in the world, man. Could you sleep on a camping still? Or would you choose, like, a nice hotel in the neighborhood? I've never, ever loved camping. And I'll be honest, my mum put this in me. She hates it. And I just don't like it. I don't like sleeping on the floor. Nah. I never camped, never slept. I'm that guy who'll come and go to the hotel afterwards. yeah, man. To be honest, I always used to sleep at festivals when I was younger, man. I used to love it, like, with my mates, like, a couple of cans of beer and chill out, you know what I mean? It's sick. Ik kan het nog steeds, want ik deed dat vroeger in de middelbare school veel. That'll be a no. I did it once, and last time I did it, my sister got so drunk I had to drag her and my tent home through Glastonbury for 3 miles. Nooit iets voor mij geweest. Zal nooit zijn. Ik hou van hygiëne. Ja, ik doe camping eigenlijk vrij graag. Alhoewel vind ik het altijd kut als de zon op mijn tent staat. Zo in de ochtend dan heb ik zo'n droge bek en van die dingen. Dus nu probeer ik wel zoveel mogelijk thuis te maffen. Maar het kan goed zijn dat ik eens een dagje op een camping ga slapen. Ook als ik echt niet meer niet kan rijden. Goedemorgen. Was het een wilde nacht? Ja, best wel, ja. Van alcohol of van iets anders? Oeh, alcohol. Zijn jullie naakt? Nee. Ik zie hem even om laten staan. Was je alleen deze nacht? Ah, mag je alleen in je tentje? Ja, dat wel. Zijn je wel stil? Ik ben wakker, ja. Die haast staat daar met zijn benen om. Leeft hij nog? Hey, slappie! Hey! Nee, hij had altijd mijn benen om. Stel de vraag terug. Heb jij nog iemand? Zijn jullie de haren aan het wassen? Ja. Waarom ga je niet naar de douche? Omdat het veel te druk is. Een fan van mijn been, Jamie Lee. Waar is je haar? Hier. Ik heb ook nagellak, wacht. Is dat nagellak of is het een thema voort? Mengeling. Het raad ik eens uit. Bathing to find my soul, told her I had to. Do you know what Pukkelpop means? I actually don't. What does it mean? I do. It means a zit. Oh, it's a pimple pop. Cool. Love it, man. Ik heb wel een kleine puistenepidemie gehad toen ik 14, 15 jaar oud was, maar nooit zo heel erg. Maar het was gewoon een lekkere schone huid. Ik heb nog steeds een beetje af en toe. Ja, kijk hier. It's a joy to pop pimples, but don't pop them if they're on your face, because then they scar and then it takes a long time to get rid of. To be honest, I was lucky, but I don't want to jinx it. If I say no, then I might literally wake up tomorrow and just got like spots all over my face. So I was lucky, but I never suffered. Not on my face. Oh, no.
festivalzomer zit er helaas bijna op, maar niet getreurd. We zien jullie graag terug op Kramrock en op Laundry Day. Tot dan. Oh, thank you so much. Yeah. Thank you.